Goedenavond, zaterdag 14 januari. Dit is het Zeeuwse nieuws van vandaag. Aan boord van de MSC Lorena is ruim 2400 kilo cocaïne gevonden. Dat heeft het parket in Antwerpen bekendgemaakt. Een paar weken geleden voer het schip op de Westerschelde toen een anonieme beller dreigde dat er een bom zou ontploffen als het zou aanmeren in Antwerpen. Er zijn inmiddels 2 verdachten gearresteerd. Als het aan de stichting Caudicaria in Colijnsplaat ligt, wordt er een levensecht Romeins vrachtschip nagebouwd. In het dorp staat bij de tempel voor de godin Nehalenia al een schaalmodel van een dergelijk schip en daar kwamen vragen over. Elke keer als we een lezing gaven of een uitleg hier bij de boot, dan zeiden de mensen, ja, die boot, wanneer gaat die varen? En het was Caesar al die zei, een boot ligt niet langs de kant, een boot hoort te varen. En zodoende hebben we besloten, we gaan hem 1 op 1 bouwen. De stichting zou graag zien dat provincie Zeeland de kosten voor het casco voor rekening neemt. Een groep vrijwilligers doet dan zoveel mogelijk het werk en Dimp Nelemans denkt de rest van het geld bij elkaar te kunnen sprokkelen. Ik heb dit schip voor elkaar gekregen voor de stichting en daar heb ik €55.781 aan fondsen bij elkaar geschraapt. Het zal me een eer zijn om er nog veel meer voor te halen om het in oorspronkelijkheid weer nog een keertje te doen. In 2025 moet het schip klaar zijn en volgt er een overtocht met zout en mosselen naar Londen, net als toen. Daarna gaat het schip gebruikt worden voor historische rondvaarten. In verenigingsgebouw De Leutjesfabriek in Sas van Gent wordt hard gewerkt. Niet met het bouwen van carnavalskarren, maar met het inpakken van aardappelen en uien. Kilozakken worden afgewogen, verkocht en thuisbezorgd door de leden van bouwclub De Ventjes. Ten eerste om de vereniging een beetje de kast te spekken. En daarmee sponsor je ons en helpen wij de voedselbank met een mooi aantal voedselbankpakketten. Want voor elk verkocht pakket gaat er ook 1 naar de voedselbank. 2 jaar geleden zijn ze begonnen met 60 pakketten. Vorig jaar waren het er 200 en nu waren het er zelfs meer dan 800. We zien dat er steeds meer animo voor is, dus ja, dat is heel leuk. Hoe denk je dat dat komt, dat er steeds meer animo is? Ja, over de positieve reacties en het is toch wel fijn dat het aan huis wordt gebracht voor iedereen, denk ik. Kijk eens, uw bestelling. Ah, geweldig, dankjewel. Alsjeblieft. Ja, superleuk. Je steunt er een carnavalsclub mee in Sas van Gent. Dus ja, vind ik gewoon een hele leuke actie. En we krijgen er nog lekkere aardappelen en uien voor terug ook. Hoeveel heeft u daar dan voor betaald? Geen idee, want ik heb ook nog voor de voedselbank heb ik, pakketten gedaan. Dus ja, ik durf het niet te zeggen, maar ja, eigenlijk het gaat meer om het idee dan om de opbrengst natuurlijk. Hoewel dat de opbrengst, de aardappelen en de uien wel heel lekker zijn. De volle kisten voor de voedselbank worden volgende week weggebracht. En met het opgebrachte geld kan de vereniging voor dit jaar weer een mooie optocht verzorgen. Goeie rit, succes met de regen. Het waren er een stuk minder dan gehoopt. Maar toch hebben zo'n 80 bikkels zich vanochtend in regenkleding gehesen voor de wandel- en fietstocht van voetbalvereniging Kloetingen. De vereniging wil mensen in beweging krijgen in de wintertijd. En daarom werd de tocht voor de 13e keer georganiseerd. Ja, degenen die er zijn, dat zijn wel de diehards. Hè? Dus die zijn er helemaal bepakt en bekleed om de regen tegen te houden. En ja, die hebben er wel zin in. Ik ben een lange afstandwandelaar. Ik heb dit jaar voor de 40ste keer de Nijmeegse Vierdaagse gewandeld. Ja, dan is deze 10 kilometer is niet zoveel natuurlijk. Alleen de weersomstandigheden die zijn uitdagend. Maar goed, we zijn wel wat gewend. En hoe zorgt u ervoor dat u warm blijft tijdens het lopen? Door gewoon door te stappen. Wat doet u allemaal aan om droog en warm te blijven? Een goede jas, dan blijf je droog en de rest, ja, dan word je nat. Ik ga de 50 kilometer mountainbiken. Met veel regen en veel wind. Maar u kijkt er wel heel blij bij. Ja, weet je, het regent en je wordt toch nat en vies, dus wat maakt het uit. Daarna lekker douchen of een warm bad en kloeiwijntje, biertje erbij. En dan zijn we weer lekker fris en fruitig voor vanavond. De deelnemers haalden geld op voor de Hersenstichting. En ondanks de tegenvallende opkomst werd er nog €650 opgehaald. De Delta Cross is de 4e wedstrijd in de Zeeuwse crosscompetitie. Het is een jubileumeditie, want er wordt in de boswachterij op Schouwen voor de 50ste keer gelopen. Een wedstrijd sinds 1973 en de deelnemers aan de lange cross krijgen onder natte en gure omstandigheden
10 kilometer voor de kiezen. Aan kop van de wedstrijd Erwin Harmes uit Middelburg in het zwart en kustmarathonwinnaar Danny Huibrechtse uit Westkapelle. Het duo loopt bij de eerste doorkomst na 3,3 kilometer nog altijd aan de leiding. En achter de twee Nixon Fernandes uit Portugal en Martijn de Kok uit Heinkensand in derde en vierde positie. Bij de vrouwen loopt Laurie van den Bergen uit Sommelsdijk aan de leiding. 6-voudig winnaar al van deze wedstrijd en ze heeft een ruime voorsprong op Leonie Ton uit Wissekerke. Nixon Fernandes uit Portugal heeft dan een goede tweede ronde achter de rug. Harmes is weggevallen vooraan. Huibrechtse kan Fernandes nog enigszins volgen. Maar de atleet uit Zuid-Holland houdt het tempo goed vast. En komt na 10 kilometer als eerste over de streep in een tijd van 35 minuten en 55 seconden. Danny Huibrechtse uit Westkapelle wordt tweede op 25 seconden achterstand. En Martijn de Kok uit Heinkensand eindigt op de derde plaats. En ook met de 7e overwinning is Laurie van den Bergen uit Sommelsdijk blij. Onbedreigd pakt ze de zege bij de vrouwen in 40 minuten en 16 seconden. En Leonie Ton uit Wissekerke wordt op haar verjaardag nog tweede. Rond een depressie bij Schotland werd vandaag een stevige zuidwestelijke stroming in stand gehouden, waarin zachte lucht werd aangevoerd en een actief frontaal systeem over Zeeland trok. Het was daardoor bewolkt, regenachtig en we hadden een harde zuid- tot zuidwestenwind. Vanavond en vannacht zitten we achter dat systeem en wordt het droog met enkele opklaringen. En de temperatuur zakt daarbij vannacht tot 5 graden met een vrij krachtige tot krachtige westenwind. Morgen schijnt de zon geregeld, maar er komen ook een aantal buien voor. De zuidwestenwind wordt matig tot krachtig, windkracht 4 tot 6 en het wordt morgenmiddag ongeveer 8 graden. Op maandag wordt het een waterkoude, regenachtige dag en de maximumtemperatuur komt te liggen rond 5 graden. De dagen daarna zijn nog wat kouder, met geregeld zon en nu en dan een enkele winterse bui. Tot zover, een fijne avond en graag tot morgen.